Het is alweer een tijdje geleden dat ik een video over jullie heb gemaakt. Want zoals je misschien aan mijn gezicht kan zien, ik ben op vakantie geweest. Dus ik ben weer back. Vanaf nu zie je mij gewoon waarschijnlijk weer iedere dag met een video van Fortnite. Maar vandaag is er natuurlijk weer de nieuwe challenges. Week 9 is aangebroken. En we gaan het even hebben over challenges. Hoe je die het best kan doen. Ik heb ze hier voor me. En zoals je ziet heb ik week 8 al iets gedaan. Dat komt natuurlijk omdat ik eens op vakantie ben geweest. Heel erg logisch. Maar die ga ik dus nog wel een keer doen. Maar we gaan het nu hebben over week 9. We gaan overal even langs. En dan ga ik jullie even vertellen hoe alles in elkaar zit. Wat alles is en hoe je het best kan doen. Oh ja, voordat ik het vergeet. Zaterdag hebben we een super grote stream. Rond 6 uur gaan we live. Om dus te gaan kijken wat er met de raket gaat gebeuren. Als je niet weet waar ik het over heb, klik dan even op het i'tje. Want daar hebben we het dus over de raket. En daar legt Matthijs uit wat er gaat gebeuren. Want er gaat iets super groots gebeuren in Fortnite. Oké, dat gezegd dat hebben, gaan we het dus nu hebben over de week 9 challenges. En we gaan overal even 1 voor 1 langs. We beginnen bij de allereerste. En dat is deal damage with explosive weapons to opponents. Dus eigenlijk alles van granaten tot RPG's. Tot egg launchers. Tot eigenlijk al die dingen. Daarmee moet je dus damage doen. 500 damage is niet zoveel. Moet je gewoon even doen. Zorg er gewoon voor dat het gebeurt. Hier is eigenlijk niet echt een tactiek voor. Dus we gaan gelijk door naar de volgende. Dat is search chest in Moisty Mire. En in Moisty Mire daar heb ik natuurlijk weer een plaatje van waar alle chests zitten. En daar is, dat is dit. Dit is dat plaatje. Er komt nu in beeld. En daar zie je dus alle chesten van die dus in Moisty Mire te vinden zijn. Moisty Mire is nou niet echt een hele goede plek om te looten. Dus de eerste paar dagen zal het echt een hel zijn om daar te gaan. Om deze challenge te volbrengen. Als je hem snel wil verbrengen. Maar volg gewoon die kaart. Zoek een leuke plek uit. En ga daar dan je chesten halen. Waarschijnlijk heb je zo'n 4-5 games nodig. Gok ik. Dan gaan we door naar de volgende. Dit is misschien wel de makkelijkste van allemaal. En misschien wel de makkelijkste challenge die we tot nu toe ooit hebben gehad. Het is namelijk use the shopping cart. En dat hoef je maar één keer te doen. Dus echt letterlijk. Ga in de shopping cart zitten. Ga er weer uit. En je hebt gewoon een challenge volbracht. Hele simpele challenge. Ik ga die misschien straks nog wel even doen. Want zoals jullie weten, bij dit soort video's ga ik altijd nog eventjes een live game doen. En dan ga ik sowieso 1 of 2 challenges proberen te halen in die live game. Dan gaan we door naar de volgende. Dat is visit the center of named locations in a single match. En dan moet je 4 keer doen. Dit is wel een wat lastigere challenge. Ik snap ook niet waarom dit geen hard challenge is. Want het is waarschijnlijk wel een hard challenge. Want je moet naar 4 locaties. Met dus een naam. Dus bijvoorbeeld Moisty Mire of Junk Junction of noem maar op. Moet je naar 4 locaties. Dan moet je precies in het midden van die locatie gaan staan. En dat is al in 1 match. Is niet makkelijk. Je moet gewoon een beetje geluk hebben. En er zijn wel tactieken om dus bijvoorbeeld vanaf Lucky Landing naar boven te lopen. Dan bijvoorbeeld Lucky Landing, Salty Spring. Of Lucky Landing, Fatal Fields, Salty Springs. Dan zou je eventueel nog naar Dusty Devo kunnen gaan bijvoorbeeld. Of naar Retail Row. Dus dan moet je wel. Maar je moet wel, laten we zeggen, het hele game ben je echt mee bezig. Dus hij is te doen. Maar stippel gewoon even een route voor jezelf uit. Ik denk dat dat het allermakkelijkste is om deze challenge op die manier te halen. Dan gaan we naar Follow the Treasure Map Found in Haunted Hills. En dit is eentje die ik er zo meteen in de video aan jullie ga zien. Of in de game ga laten zien. Dus daar ga ik nu nog niet te veel over vertellen. Dan gaan we door naar de volgende. En dat is Shotgun Eliminations. En daar moeten we er gewoon 4 van maken. En ik snap niet waarom dit een hard is. Want de meeste mensen, of heel veel mensen, die kunnen in 1 game al 4 kills maken met een shotgun. Dus ik denk niet dat die heel erg moeilijk gaat zijn. En dan hebben we iets raars. En dat is namelijk de laatste. En dat is Eliminate Opponents in Anarchy Acres. Maar er staat geen hard achter. Volgens mij is het gewoon een fout. Want normaal gesproken zijn dit soort challenges wel hard. Maar het komt erop neer dat je gewoon 3 kills moet maken in Anarchy Acres. Dus het zal de aankomende tijd erg druk worden in Anarchy Acres. Maar in principe moet het niet zo'n probleem zijn. Oké, ik heb alle challenges nou besproken. Laten we een solo game joinen. En dit is echt een van de eerste games sinds mijn vakantie die ik ga spelen. Dus sorry als ik intens slecht ben. Dat komt gewoon omdat ik er een week uit ben geweest. Dus we gaan nu gewoon lekker ons best doen om dus dit potje misschien nog wat te winnen. Het zou toch wat zijn als ik dit potje gewoon gelijk win. Het zou het heel erg tof vinden. Maar ja, we gaan gewoon lekker spelen. Om dus die treasure map te halen, moeten we dus naar Junk Junction. In de hand, het heel zit dus ergens de treasure map. Als ik hem kan vinden, zal ik hem nu even in beeld doen. Ik weet niet of ik heb hem zelf nog niet kunnen vinden op het moment dat ik het opneem. Misschien dat hij straks wel gevonden is, zodra ik dus een zodra ik dus video's aan editen ben. Maar we gaan dus naar Junk Junction, want daar moeten we uiteindelijk zijn. Als het goed is, moeten we dan even kijken, precies hier zijn, daar bovenop. Moet hij liggen. We gaan gewoon gelijk kijken. En zoals ik net al zei, we gaan het potje proberen af te maken. En misschien nog wel bijvoorbeeld de shopping cart te doen. En je ziet natuurlijk ook dat je de marker kan zien. Ook heel erg fijn. Super fijne toevoeging. Ik moet natuurlijk meteen springen. Dus ik probeer een beetje op spatie te spammen. Ja, en ik zie dat
heel veel mensen er naartoe gaan. We gaan eens even kijken of hij daar ligt. Ik ga nog even dubbelchecken op mobiel of dit de locatie is. Ja, als het goed is, moet dat de locatie zijn. En we gaan kijken of we hem meteen kunnen pakken. En hopen dat we niet meteen gesniped gaan worden. Hallo, meneer of mevrouw. Hij heeft ook vleugels. Als het goed is, moet hij daar precies op mijn marker liggen. Of in ieder geval bij die auto's daar. En ik ben heel erg benieuwd, hoe kunnen zij eerder zijn? En veel eerlijk, ja, natuurlijk moeten hier zijn. Ja, ga eens even weg. Ja, doei. Ik ga eens eventjes wat mensen neerknallen. Kom maar door, jongens. Is hier een wapen ergens? Nee, ze zijn wel bandages. Dan loop ik meteen door, want ik wil niet dood. Trouwens, ik heb mijn haar niet gedaan. Sorry daarvoor. Ik had echt geen zin om mijn haar te doen vandaag. Hier is niemand geland. Dat verbaast me een klein beetje. Misschien dat we nog een paar killetjes kunnen pakken. Hé, het zal leuk zijn, toch? Er zit niemand achter me aan, boy. Na, na, na. Zit hier ergens? Ik hoor een chest, jongens. Let's go. Wat hebben we? AR. Ja, ik teken ervoor. Oh, dat is het midden van zo'n named location. Oké, duidelijk. Zit daar nog iemand? Mooi. Is allemaal leuk en aardig, maar hij loopt weg. En dat wil ik niet. Ah, twee keer git. Jammer, pik. Gaat hij daar boven staan? Dat zal slim zijn als hij daar boven gaat staan. Maar dan gaat hij volgens mij niet. Misschien dat we gelijk even het midden van die locatie hier kunnen pakken. Volgens mij is hij hier naar Haunted Hills gelopen. Ik weet het niet zeker. Nee, het is hier best leeg. Lol. Oh, nee, hier is hij. Even hier staan. What? Oh, dat is dat nieuwe wapen. Holy shit, dat ding is OP. Maar hij headshot hem of zo? Oké, dan wil ik heel even terugkijken in de replay. Want dat was echt insane snel. Hij schoot... Ik weet dat ik 80 HP had, hoor. Daar niet van. Maar hij schoot letterlijk 1 keer om mijn kop. En ik was meteen dood. Is dat dan... een nieuw ding of zo? Ik weet dat die pistool, laten we zeggen, die dual pistool, super sterk is. Maar dit was toch echt eventjes heel erg. Ik had 80 HP. Dan kan je toch niet met een dual pistool gelijk dood zijn. Ik ga even kijken wat er aan de hand was. Als het goed is, ging ik hier ergens dood. We gaan eens even kijken wat hier gebeurde. We pakken eventjes de free drone erbij. Ja, kan dat? Ja, dat kan wel. Oké, op een gegeven moment komt hij hier binnenlopen. Oh, wacht. Moet ik natuurlijk eventjes op slow zetten. Hij komt binnen met dual pistol. Ik schiet hem hier 1 keer. En hij... ja, zie je, hij one-shot mij. Ik schoot 30 van hem af. Oh, hij had ook al shield. Wauw, hij had shield. Lol. En hij schiet mij gelijk headshot, gelijk dood. Damn, bro. Dat was wel echt even heel snel. Maar dat maakt niet uit. Ik heb laten zien wat ik wilde laten zien. Voor de rest, de challenges zijn eigenlijk vrij standaard. Zijn niet hele lastige challenges om te doen. Ik hoop in ieder geval dat jullie hebben genoten van deze aflevering. Ik vond het in ieder geval super tof dat jullie hebben gekeken. Ik ben blij dat ik er ben. En ik ga sowieso weer super vette toffe video's voor jullie maken. Dus stay tuned. Abonneer op de film. Klik op het video hieronder. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Peace out.